En we zijn terug. Mijn naam is Roberto en in deze video laat ik je zien hoe je een F1 22 kunt racen zonder assist te gebruiken. Misschien vraag je je af waarom je dat zou willen doen, maar door het uitzetten van alle hulpmiddelen verbeter je je vaardigheden en word je een betere en vooral ook snellere coureur. In deze gids voor rijden zonder assist in F1 22 krijg je tips over het leren van een circuit, setups, het uitzetten van tractiecontrole, ABS, racelijn en automatisch schakelen. Dus laten we beginnen. Voordat je zonder hulpmiddelen gaat rijden, moet je de tijd nemen om het circuit en de auto te leren kennen. Begin daarom met het rijden van een circuit via time trial. Als je een circuit nog niet kent, dan kun je hiervoor ook nog de assist racelijn aan laten staan. Op deze manier krijg je snel inzicht in de layout van het circuit en welke bochten moeilijker zijn dan andere. Ook raak je op deze manier vertrouwd met de setup van je auto, zodat je met de meest optimale setup kunt rijden op elk circuit. Tot slot kun je in time trial zonder enige druk van andere auto's het circuit leren kennen. Dit is wel zo fijn, want je kunt je dan ook focussen op de rempunten tijdens het racen. En dit is cruciaal voor als je wil racen zonder hulpmiddelen, want zonder racelijn heb je geen lijntje meer dat aangeeft wanneer je moet gaan remmen. En hierdoor moet je herkenningspunten gaan gebruiken op het circuit om jouw remmoment te vinden. En hier komen we later in deze gids nog op terug. Zorg ervoor dat je de setup van je auto aanpast op basis van het circuit en de omstandigheden. Overweeg om de aerodynamica, bandenspanning, ophanging en rijhoogte aan te passen aan jouw rijstijl om je prestaties te optimaliseren. Neem de tijd om uit te zoeken hoe veranderingen aan deze setup de balans, stabiliteit en acceleratie van jouw auto beïnvloeden, zodat je het potentieel ervan kunt maximaliseren. En vind je het lastig om zelf een goede setup te maken? Geen probleem, bij High Level Sim Racing hebben ze de optimale F1 22 setups voor elk circuit. Want hier staan al mijn setups die ik heb gemaakt voor F1 22. Deze kun je dus altijd uitproberen voor de beste setups in F1 22. Voordat je in een race gaat rijden is het belangrijk om te wennen aan het rijden zonder hulpmiddelen in F1 22. Zo begrijp je beter hoe de auto aanvoelt op het circuit en hoe je je prestaties kunt maximaliseren. Je moet oefenen met het rijden zonder assist door alle hulpmiddelen uit te schakelen. De meest gebruikte hulpmiddelen zijn tractiecontrole, anti-blokkeer remsysteem, oftewel ABS, racelijn en automatisch schakelen. Door deze hulpmiddelen uit te zetten leer je jezelf de juiste en snelste manier van racen aan. Zo kun je goede reflexen ontwikkelen voor wanneer je ze nodig hebt in een race en kun je inschatten hoe snel of langzaam je moet rijden op bepaalde punten tijdens een race. Laten we even stap voor stap doornemen hoe je dit per hulpmiddel kunt doen. Tractiecontrole is een assist dat voorkomt dat de achterwielen te veel doordraaien en zo de auto niet slipt wanneer je te veel gas geeft. Rijden zonder tractiecontrole is een leuke uitdaging en enorm belonend als je het eenmaal onder de knie hebt. Heb je de auto eenmaal volledig onder controle, dan kun je zonder tractiecontrole op sommige circuits 0,3 seconden per ronde sneller zijn. Met tractiecontrole uitgeschakeld is het aan jou om door middel van je gasinput de auto onder controle te houden. En de truc hiervoor is om geleidelijk aan meer gas te geven in plaats van het gaspedaal in één keer in te drukken. Geef langzaam meer en meer gas tot je de grens van grip voelt. Als je dan merkt dat de auto begint te glijden, dan kun je de druk op het gaspedaal verminderen om zo weer genoeg grip te krijgen. Wil je remmen zonder ABS te gebruiken? Check dan mijn 5 tips om te leren remmen zonder ABS. Na het doornemen van mijn 5 tips ben je klaar voor om ABS uit te zetten in F1 22. Want over het remmen zonder ABS heb ik al een uitgebreide video gemaakt die je stap voor stap meeneemt om ABS uit te zetten. We hebben het tijdens deze video ook over trailbraking en dit is een zeer belangrijke remtechniek om ABS uit te zetten in F1 22. Je kunt de link van deze video nu rechtsboven in je scherm vinden. Als je gaat racen zonder racelijn, dan is het belangrijk om herkenningspunten op het circuit te vinden. Want de grootste uitdaging zonder racelijn is het vinden van je rempunt. Gelukkig heb je per circuit meerdere herkenningspunten die je kunt gebruiken om jouw rempunt te bepalen. En denk hierbij aan de volgende herkenningspunten. Remborden, begin van de curb, de plek waar het gras eindigt naast het circuit, reclameborden, bruggen, zwarte boksen. En dit zijn enkel een paar voorbeelden van verschillende rempunten op een circuit. Zodra je dit eenmaal door hebt, ga je ook merken dat je sneller wordt zonder het racen met een racelijn. Want de racelijn geeft niet altijd de snelste lijn aan in F1 22. Shortshiften kan je alleen gebruiken als je manueel schakelt. Probeer daarom ook zo snel mogelijk zelf te schakelen, want shortshifting is een zeer nuttige techniek om de auto onder controle te houden. Shortshiften is een rijtechniek in de Formule 1 waarbij je schakelt voordat je de maximale toerental bereikt. Door snel door te schakelen bereikt de motor niet zijn optimale vermogen en wordt de maximale acceleratie van de auto dus niet bereikt. Dit klinkt alsof het niet sneller is,
Maar dat is het wel, want op deze manier hou je meer controle over de auto en kun je eerder en sneller op je gas gaan en neem je meer snelheid mee uit de bocht. En hoe werkt short shiften dan precies? Stel, je komt uit een langzame bocht in de tweede versnelling. Bij het uitkomen van de bocht schakel je snel door naar de derde en vierde versnelling om wielspin te voorkomen, terwijl je langzaam meer en meer gas aan het geven bent. Door het short shiften kun je eerder en sneller op je gas gaan en als je deze rijtechniek goed toepast, win je veel tijd in F1 22. Je hebt geoefend om zonder assist te rijden. Een van de belangrijkste dingen die je nu kunt doen om een voorsprong op de concurrentie te krijgen in F1 22 is het volledig uitzetten van alle hulpmiddelen. Dit houdt in dat je alle assists zoals tractiecontrole, ABS, racelijn enzovoort uitzet en als je dit doet, verdwijnt alle hulp uit het spel en heb je zelf de volledige controle over de auto. Het kan even duren voordat je gewend bent aan het rijden zonder deze hulpmiddelen, maar als je het eenmaal door hebt, krijg je een beter gevoel voor de auto en kun je beter presteren tijdens de race. Dit was mijn gids voor het racen zonder assist in F1 22. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je dit nog niet hebt gedaan voor meer F1 22 tips. Tot de volgende video.